Welkom. We gaan kijken naar de lever. Ik heb dit schema overgenomen uit Nectar, het boek waarmee wij werken. En enorm complex orgaan, de lever. Twee aanvoerende bloedvaten, leverslagader, poortader. Eén afvoerend leverader. In de lever, een sterke bloedorgaan, ongeveer 0,5 liter aan bloed is aanwezig. En je ziet, er gebeurt nogal wat in die lever. Detoxificatie, hier, dat is een belangrijke functie van die lever. Medicijnen en alcohol, maar ook hormonen worden afgebroken in die lever. Dus die hormonen moeten iedere keer weer opnieuw gemaakt worden. Opslag van bepaalde vitamines, zoals vitamine A of D, die worden in de lever opgeslagen. Andere vitamines, zoals vitamine C, moet je iedere dag opnieuw binnenkrijgen. Kan die lever niet opslaan. Verder zie je hieronder drie takken koolstof. Koolhydraatstofwisseling, eiwitstofwisseling en de vetstofwisseling. Ook erg belangrijk. En de productie van gal. Gal is een emulgator wat zorgt dat het vet wat in je maag-darmkanaal zit, wordt opgebroken in kleine deeltjes. Zodat verterende enzymen daar goed mee aan de slag kunnen. Dus oppervlaktevergroting. Dat gal dat wordt geproduceerd in die lever, wordt in de galblaas opgeslagen. Wordt afgestaan in het maag-darmkanaal en die galzouten die worden ook weer opgenomen, ja, zodat je een soort van recycling systeem hebt. Koolhydraten, eiwitten en vetten die zijn inwisselbaar bijna. Het enige wat het eiwitmolecuul heeft, dat heeft natuurlijk een aminogroep, want eiwitten bestaan uit aminozuren. Op het moment dat die aminogroep daar af wordt gehaald, deaminering, gaat dat via ureum, wordt dat afgestaan aan het bloed. Het komt in de niereenheid weer bovendrijven. Maar dan heb je gewoon weer een koolstofverbindingen. En dat kan dus om worden gezet in koolhydraat of in vetstofwisseling. Op het moment dat nieuwe glucose of nieuwe koolhydraten worden gevormd uit eiwitstofwisseling, dan heet het gluconeogenese. Je ziet hier saccharieden, aminozuren. Ja, die vetten die krijgen natuurlijk niet uit de poortader, maar die worden opgenomen vanuit het maag-darmkanaal naar je lymfesysteem. En dat krijg je dus vanuit je leverslagader grotendeels, komen die vetten. En ja, je ziet een aantal pijlen die zijn inwisselbaar. Alles bij elkaar, belangrijk orgaan. Kijk rustig het schema is. En als je het boek hebt, Nectar, dan kijk daar eens wat beter naar, want het is veel ingewikkelder dan ik het hier heb opgeschreven. Veel succes!